Het is nog altijd druk met de werkzaamheden bij de Alexanderkerk in Rensje-Mageest. De kerk wordt namelijk restaureren, een project dat in verschillende fasen uitgevoerd wordt. We zijn in september 2024 begonnen met de eerste fase, de boetekant van de kerk. Dat is nu klaar. En de tweede fase die is nu op bod. We zijn 5 januari hier begonnen aan de binnenkant. Je moet hier onderhoud plak vinden. Je zorgt dat je er ook aan de wand. Er is een grote vochtinwerking. En, dus stukwerk vooral, schilderwerk ook. Het doel is om meer van de cultuurhistorie van het kerk zichtbaar te maken. Ook de veiligens wie een wichtige reden om voor restauratie te kiezen. Maar boppen al weer de restauratie echt nodig. Als we nou naar de morgen zeggen, dan zeggen we wel dat dit wel heel noodzakelijk is. Er zit een grote vocht in de morgen. Ze zijn oké, ze moeten eerst droogje voordat er een stuk laag erop komt. Bij de werkzaamheden is echt wel bijzonder zo'n het lachtkaam. Een grefzerk van een bandje van maar een paar man Noord. Het wapen wat erop staat, dat is het wapen van Eilfas. Hun bandje Ulbe van Eilva die is dus heel jongstaand. En daar is dit grefzerkje van maken. En dat weer een verrassing, inderdaad, dat wisten we net. Tijdens de restauratie worden er echt grafkelders hier maken. En dat bad vanzelfs net elke dag. Dit maakt je maar één keer heel even mee, zo'n soort proces. En dat is natuurlijk heel nieuwsgierig. En we willen dat ik graag blijvend zien laten, zodat het verhaal van de geest, wat heel bot verbonden is met de adel en met het klooster, hier ik gewoon goed vertellen kunnen. Na de restauratie wordt het kerk multifunctioneel. Naast kerkdiensten kunnen er dan ook concerten, lezingen of andere activiteiten organiseren worden. De verwachting is dat de werkzaamheden nog een paar maanden worden. We hebben een openingsmoment gepland in mei, 23 mei, sneunemiddag een open dag en een openingsmoment daarbij ik. En dus naast daarna is er een feestelijke openingsdienst.